Loes Smits en Bo Jansbeke hebben zondagmiddag het Kinderliedjesfestival 2014 gewonnen. Met hun nummer Dans en Spring waren de dames volgens de jury dit jaar de beste. In totaal deden 8 liedjes mee aan het Kinderliedjesfestival. De kinderen die deelnamen mochten hun liedje 2 keer ten gehore brengen in de zaal van basisschool Petrus Bande. Er deden groepen, duo's en soloartiesten mee. Een van de deelnemende artiesten was de groep Jong Gelierd. Dit jonge gezelschap uit Oostrum stond helemaal verkleed in rood, geel en groen met z'n allen op het podium om mee te doen met hun nummer. Jullie hebben net opgetreden. Welk nummer hebben jullie gedaan? Carnaval is de vriend van ieder kind. En hebben jullie al eens vaker meegedaan? Nee. Eerste keer? Spannend dus? Ja. En hoe vind je het om mee te doen? Leuk? Ja. Wat is er zo leuk aan? Dat je gewoon zenuwachtig wordt als je iets wint. Ook Job Wijs en Loeke Ewals deden mee aan het Kinderliedjesfestival met hun nummer Hazekeutelrok. Zij genoten er zichtbaar van om op het podium te staan. Er zitten natuurlijk ook veel leuke aspecten aan optreden. Je krijgt vaak een medaille en je danst gewoon goed. En ik vind het leuk aan optreden dat je dan leuk kan dansen en dat de mensen dan gaan kijken. En die mensen, hoe vonden jullie dat? Vonden jullie dat niet een beetje spannend dat er zoveel mensen stonden? Nee, niet zo. Niet zo erg. En dadelijk komt de uitslag. Denken jullie dat jullie eerst kunnen worden? Ik weet het niet zeker. Ik weet het eigenlijk niet. En stel nou dat jullie dadelijk winnen. Wat gaan jullie dan doen? Ik weet het. Juichen. Ja, juichen. Juichen, ja. Na alle optredens ging de jury in beraad. Het was nog een lastige opgave om uit de 8 liedjes er 4 te kiezen die op de cd komen te staan. We hadden punten waar we echt wel over moesten discussiëren. Dus of laten we een groep helemaal doorgaan of willen we een duo erbij. Kijken we naar de enthousiasme dat het uitstraalt of kijken we naar de zang. Ja, dus daar hebben we wel echt naar gekeken. En uiteindelijk staan er 4 liedjes op die cd. Ja. En helemaal tevreden over die cd? Ja, ik wel. Ze zaten bij mij allemaal in mijn keuze erbij. Dus ik ben zeer tevreden. Jurylid Bart van Dijk maakte de uitslag bekend. Leen Reinders kreeg een speciale aanmoedigingsprijs. Loes Smits en Bo Jansbeke werden gekozen als winnaars van het Liedjesfestival met het liedje Dans en Spring. Geschreven door Leon Aerts. Gefeliciteerd. Eerste geworden. Hoe voelt dat? Fijn. Had je het verwacht? Ja, ik wist het eigenlijk nog niet. Ik weet het niet eigenlijk. En nu komt er dadelijk een heel druk programma aan. Hoe vind je dat? Ja, wel leuk. En jij, hoe vind jij dat? Gezellig en ook wel leuk. Jullie hebben een hele grote beker gekregen, zag ik. Maar het is er maar 1. Hoe gaan jullie dat doen? We gaan bijvoorbeeld, als er eentje begint, dan gaat de andere week naar de andere en dan weer naar die. En dan wisselen we om. Dus er komt dadelijk geen geruzie over de beker? Dat hoop ik niet, nee. De andere deelnemers die een plekje op de cd krijgen zijn Linde Arts, Job Wijs en Loeke Ewals en Kinderkoor Spirit. De cd wordt aankomend weekend opgenomen. Het project Waak voor Inbraak houdt in 2014 5 voorlichtingsbijeenkomsten in Venray over veiligheid bij senioren.
De eerste bijeenkomst vond gisteren plaats in Veulen. Ouderen zijn steeds vaker de dupe van oplichterij en voornamelijk van babbeltrucs. Mensen bellen aan bij een oudere en proberen met een mooi en geloofwaardig verhaal binnen te komen. Eenmaal in huis maken zij vervolgens sieraden, geld en bankpassen buit. Het is een steeds groter wordend probleem in ons land. Met name doordat er ook steeds meer senioren zijn. De ouderen wordt steeds een groter wordende groep, kwetsbare groep, en je ziet steeds meer de criminelen daar misbruik van maken. Dus in het hele land is er gewoon sprake van toename van het aantal babbeltrucs waarbij ouderen gewoon de slachtoffer worden. Dus daarom hebben we ook gekozen voor deze aanpak nu. En die aanpak houdt in dat Waak voor Inbraak voorlichtingsbijeenkomsten organiseert. Tijdens zo'n bijeenkomst krijgen de ouderen door middel van korte toneelstukjes te zien hoe een babbeltruc in zijn werk gaat. Daarbij wordt getoond hoe je als oudere het beste kunt reageren. Hiermee wil politie en overheid de senioren bewuster maken. We willen de mensen laten nadenken wat ze kunnen doen als er zoiets gebeurt. Want meestal gaan ze pas nadenken als er iets overkomen is. Dus echt een stukje bewustwording. Want er hoort mensen in de zaal ook zeggen, oh mij overkomt dat niet. Alleen het gebeurt toch elke dag weer. Dus dat mensen even nadenken, dit klopt niet, het verhaal klopt niet, ik ga er niet intrappen, ik ga de politie bellen. Dus als we daarmee al een aantal slachtoffers kunnen voorkomen, dan zijn we er heel erg blij mee. De opkomst in Veulen was groot. 70% van de KBO-leden uit het dorp was aanwezig in het gemeenschapshuis. Het merendeel was positief over hetgeen wat ze geleerd hadden, onder wie ook Gerrit Rijntjes. Ik vond het een heel interessante middag. Ik had heel vaak over babbeltrucs gehoord en ook op de televisie vaak gezien. En dan vanmiddag wordt er weer op de feiten gewezen wat er allemaal kan gebeuren als er plotseling iemand aan de deur staat. Heeft u wel eens zo iemand aan de deur gehad? Wij bij ons persoonlijk niet, maar toevallig een paar weken terug, bij ons de buurvrouw. Daar kwam een mevrouw aan de deur en die vroeg of ze naar de wc mocht. En dat was die buurvrouw, die is 85, die heeft dus gezegd dat ze dat niet toestond. Dus dat was op zich een hele goede beslissing van haar. En wat voor tips heeft u vanmiddag gekregen die u ook gaat toepassen? Ja, echt alert zijn en blijven. Na afloop praten de ouderen nog wat na over de informatie die ze hadden gekregen. Maar niet iedereen had het idee dat de informatie daadwerkelijk iets had toegevoegd. Nou, ik vond het voor mij niet interessant. Want het zijn allemaal dingen die je eigenlijk verwachtte. Ja, dat je het zo niet moet doen. Nee, denkt u dat het anders gaat in het echt? Nou, ze komt bij mij tenminste niet zo binnen. Echt niet. En denkt u wel dat misschien de rest van de mensen hier er iets aan kan hebben? Nou, ik denk dat we hier in het dorp allemaal met elkaar heel goed opletten. Dat als er ergens iets vreemds gebeurt, dat we ook er zijn. De volgende voorlichting over babbeltrucs vindt plaats in Kasterij op 19 februari. De Venraadse Xavier Friese vertrekt 16 februari naar Zambia. Hier gaat hij een school bouwen en kinderen lesgeven. De 11-jarige Xavier kwam met een idee om vrijwilligerswerk te gaan doen omdat hij iets wil betekenen voor kinderen. Via Travel Active kwam hij bij Zambia terecht, waar hij hulp gaat bieden op een school. Ik ga naar een school, naar de Linda Blindfarm. Daar wonen mensen die blind zijn en die zijn verstoten uit de samenleving in de grote stad ernaast. En die hebben daar zelf een dorpje opgericht en een heel klein schooltje, als je het dan een school kan noemen. En daar wil ik les gaan geven. Maar naast het lesgeven heeft de jonge ontwikkelingswerker nog een ander doel voor ogen. Hij wil een nieuwe school voor de kinderen gaan bouwen. De school waar de leerlingen nu les krijgen verkeert namelijk in zeer slechte staat. Die klaslokalen die zijn 3 bij 2 meter. En daar zitten 30 kinderen. Dus dat past bijna niet. En daarom wil ik daar een nieuwe school gaan bouwen. Maar daar is ook natuurlijk wel wat geld voor nodig. Hoe ga je aan dat geld komen? Nou, ik heb een website gebouwd. www.bouwstenen-zambia.nl. En daar proberen we natuurlijk het geld op te halen. En ik probeer met de school, de Peters Bandenschool, een sponsorloop te houden. Op 6 februari is de sponsorloop op de Petrus Bandenschool. In totaal hoopt Xavier €10.000 op te halen. Inmiddels heeft hij al meer dan €1.000 ingezameld. Vandaag kreeg hij in zijn klas ook nog geld overhandigd van een andere leerling van de school. Enkele meiden hadden gisteren koekjes gebakken en verkocht met een totale opbrengst van €16. Xavier verblijft 5 weken in het Afrikaanse land. Hij heeft al enkele ideeën over hoe Zambia eruit kan zien. Nou, ik verwacht een vrolijk land. Ook een land wat arm is.
Maar blijkbaar is het daar ook heel rijk, een gedeelte. Omdat de Victoriafalls er vlakbij zijn, hebben ze hele hoge hotels. En daar vlakbij zijn de krottenwijken. Dus ja, ik denk dat die kinderen die heel vrolijk zullen zijn met veel minder als dat ze bij ons vrolijk zullen zijn. De jonge Venraenaar gaat de reis samen met zijn moeder maken. Via de website www.bouwstenen-zambia.nl kan iedereen een steentje bijdragen aan het project. Bewegen is belangrijk voor iedereen. Dat vinden ook gemeente Venray, sportverenigingen en gezondheidspartners. Daarom zijn zij samen in gesprek gegaan. Door de welvaart eten we steeds meer, vetter en zouter. Daartegenover staat dat we juist minder bewegen. Om sporten te stimuleren gaat gemeente Venray aan de slag, onder andere met sportverenigingen, ziekenhuizen en gezondheidscentra. In de raadzaal van Venray spraken de partijen met elkaar over ideeën om deelname aan een sport bij een grote groep te vergroten. En je ziet gewoon dat sportparticipatie, dus deelname in bepaalde groepen, de middengroep werd net al gezegd in het gesprek, 35, 40 jaar mijn doelgroep en ook wat ouderen, dat die sportparticipatie afneemt. En door hier nu met die verenigingen en allerlei andere aanbieders, woningcorporatie, fysiotherapeuten samen aan tafel te zitten, elkaar te informeren, zie je wat er allemaal is en zie je ook al bijna de samenwerkingsverbanden ontstaan. Er zijn al enkele voorbeelden te noemen van initiatieven waarbij geprobeerd wordt sport te stimuleren, zoals de Trimtuin in Leunen. Rob Boogmans is eigenaar van Standing Strong en richt door heel Nederland beweegtuinen in. Dit is een plek waar soortgelijke fitnessapparaten staan, zoals je die uit de sportschool kent. Een beweegtuin heeft enkele voordelen. Het is een mogelijkheid om voor iedereen die nu gewoon zichzelf bezig is om met een groepje te gaan sporten, zodat ze vaker en beter gaan sporten. En dus het geeft ook een mogelijkheid om voor mensen die misschien een sportschool niet kunnen betalen of die dat een hele grote drempel vinden, om gewoon lekker in de openbare ruimte buiten te kunnen gaan sporten. In totaal zijn er ongeveer 50 beweegtuinen in Nederland. Voor Venray ligt ook een nieuw initiatief klaar. De ideeën die er nu zijn, die gaan uit om langs de Singel een plein in te richten, waarbij de faciliteiten worden gemaakt voor onder andere bootcamp training. Dus dat is trainen met eigen lichaamsgewicht en losse attributen zoals gewichten en touwen, elastieken. Om daar een ruimte voor te maken, aangevuld met eigenlijk een ronde, een circuitvorm waarin de bekende fitnessapparaten van binnen staan, zoals een spinningbike, een cross trainer en wat krachtelementen, zodat er groepjestraining plaats kan vinden. Sporten heeft niet alleen invloed op het lichaam, maar is ook zeer belangrijk voor het functioneren van de geest. Psycholoog Edwina Traanman ziet in haar praktijk geregeld de gevolgen van weinig sporten bij haar patiënten. Nou, minder bewegen betekent vaak ook dat je sociaal minder contacten krijgt. Als iemand erg zwaar is, dus obese is, kan hij zich slecht bewegen, maar is hij ook heel erg bang om gezien te worden. Dus de mensen die ik tref, daar hoor ik wel eens van, ik durf alleen maar in het donker te lopen. Ik wil wel bewegen, maar ik durf niet. En ik ga zeer zeker niet naar een fitnessschool waar zwanke mensen zijn, want ik ga niet langs zo'n strak mens staan, wat moeten ze wel niet van mij denken. Dus depressief word je. Je hebt natuurlijk heel weinig leuke dingen om te doen. Van ellende ga je nog meer eten. En de beperkingen die je hebt door minder te bewegen, wordt dat je eigenlijk nog steeds zwaarder wordt. En steeds banger bent om te bewegen, omdat het gewoon niet meer gaat en je bang bent om pijn te krijgen. Tijdens het gesprek tussen de partijen werd geconcludeerd dat het belangrijk is om mensen zelf actief te benaderen. Hiermee kan de drempel om te sporten verlaagd worden. De gemeente zal hier een rol in gaan spelen, maar niet op financieel vlak. Het mooie is dat het een cofinanciering is van het Rijk met partijen buiten. De gemeente zelf heeft daar geen financiële bijdrage bij, behalve coördinatie. En wij willen die coördinerende rol graag spelen om te zien of we zo meer mensen aan het bewegen krijgen en dus Venray gezond in beweging.